uiteindelijk gaat het meest om de muziek. Dat wil ik door blijven ontwikkelen, ja, voor mijn hele leven eigenlijk. En waar me dat brengt, dat zal ik zien, maar daar gaat het om. Ik was begonnen toen ik 4 was. Ja, voor een of andere reden wilde ik een viool toen ik 4 was. En mijn ouders zeiden van ja, het mag, maar wie wil er een 4-jarig kind vioolles geven? Ja. Uiteindelijk heb ik vioollessen gekregen bij Ineke Schepman. En zij heeft mij eigenlijk vrijwel direct doorverwezen naar Sint-Niklaas om bij Nico Baltussen te gaan studeren. En vanaf daar ja, is het verder gegaan. Ben ik in Amsterdam op de Jong Talentklas gekomen, dan naar Engeland enzovoort. Ja, we zijn net aangekomen in de Grote Kerk in Veren. En ja, we gaan zo meteen direct beginnen met repeteren. Ja, we zijn vanochtend uit Engeland aangekomen. 11e concert in 9 dagen. Dus we moeten nog steeds een beetje oefenen. Nou, dit is mijn viool. Een viool van Guadagnini, gebouwd in 1783. Gebouwd in Turijn. Een van de grootste bouwers. En er zit ook een historie achter. Namelijk dat deze viool werd vroeger bespeeld door Adolf Busch. En dat is een van de redenen waarom we het Busch Ensemble heten. Waarmee we vanmiddag het concert spelen. Ja, je hebt hem niet zelf betaald, neem ik aan. Nee, ik zou het graag willen, maar instrumenten als dit zijn niet te betalen. Tenzij ik een rijke miljonair vind. Hoeveel kost zo'n ding? Dat gaat, een viool als dit, dan heb je het over een prijs van 1 miljoen. Ik speel viool en ik wil muziek spelen. Dat is het wel. Ja, daar moet je zogenaamd alles voor opofferen, maar het voelt niet echt als een opoffering. Ja, af en toe wil je wel eens naar het café om een voetbalwedstrijd te kijken. Dan moet je achterblijven om te studeren. Ja, dat geeft op zich niet zoveel. I came in a bit too early. Okay. Once more? Where from? From our bar before. No, from 146. Yeah. Ik ben op mijn 14e weggegaan naar Engeland, of weggegaan. Ik ben daar gaan studeren. Eerst in Manchester voor 4 jaar en daarna in Londen voor 4 jaar. Daarna heb ik nog 2 jaar in Duitsland gestudeerd, maar uiteindelijk, ja, ik heb mijn meeste concerten in Engeland. Dus ik ben heel vaak in Engeland en over het algemeen is Engels de taal die we gebruiken voor de repetities. Oké, fine. I think in the beginning you can sing more, but I feel you're a little bit tense now. Maybe not too much, but too present. The sound color was a bit too cutting through. Okay, yeah. So when we are playing together, especially, we have to give the space. Yeah. But the melody was beautiful. Wat ben je eigenlijk aan het doen? Balans aan het checken tussen alles en een beetje weten hoe het vanaf het publiek klinkt in plaats van, van het podium. Je weet het nooit precies, dus we proberen een beetje de balans te vinden. Dit is het 11e concert in 9 dagen vandaag, dus we hebben een druk programma. We komen net terug uit Edinburgh Festival, waar we 5 of 6 concerten hebben gespeeld. En daarvoor hebben we 2 concerten in Somerset, ook in Engeland, gespeeld. En gisteravond in Norfolk, ook in Engeland. Vandaag dus in Veren. En vanavond speel ik zelf nog een concert in Amsterdam bij het Grachtenfestival.
gaat eigenlijk in een sneltrein op het moment. We hebben heel veel te doen met het ensemble en ik zelf ook. Eigenlijk voornamelijk met het ensemble, het pianotrio, hadden we, om eerlijk te zijn, niet zoveel verwacht in 1 jaar. Ja, net voor het optreden altijd in de concentratiezone te komen. Maar dat gaat meestal door net van tevoren gewoon rustig te spelen en veel misschien rustigere oefeningen te doen. Om echt in de zone te komen en niet te wild op het podium te gaan. Dus dat je goed geconcentreerd kan blijven voor het hele concert. Er wordt wel eens gezegd dat het net als een vriendin is. Ja, het zou best kunnen. In principe, je bent de hele dag met je viool bezig. En je reist er overal mee rond. Ik heb alles in mijn vioolkist. En wat ik altijd bij me heb is mijn viool. Je hebt dagen dat je beter met je viool kan schieten dan andere dagen. Maar aan de andere kant, je leert elke dag eigenlijk van elkaar. En het is in principe een redelijk bijzondere relatie die je met je instrument hebt. Nou, ik kom hier eigenlijk, het afgelopen jaar misschien niet zo heel veel, maar ik kom hier wel heel graag terug. Ja, ik ben toch voor de eerste 12, 14 jaar toch in Zeeland opgegroeid. En die band die wil ik eigenlijk weer ietsje meer opbouwen. Het is fantastisch om terug te komen naar Zeeland om concerten te spelen, maar het is ook fantastisch om iets terug te kunnen doen voor het gebied eigenlijk. En dat probeer ik vanaf volgend jaar te doen, onder andere met een kamermuziekfestival, het Skaldies Festival. Ja, mijn grootste droom is toch om goede muziek te maken en om door te blijven ontwikkelen, muzikale ontwikkeling, dat die door blijft gaan en om de prachtige muziek eigenlijk te ontdekken. Elke dag leer je iets nieuws en dat is een van de mooie dingen daarvan. Je staat nooit stil.